Hallo allemaal en welkom bij Mysterium. Ehm, Dit is voor mij volledig nieuw. Ik heb het bordspel ook gekocht. Want ik heb af en toe een streamer dit in speel en ik dacht, oh, dit lijkt me leuk. Maar ik dacht, ik ga het zelf eens halen en momenteel stond het de, in de Steam shop in korting. Dus ik dacht, kopen die handel. Ik weet, het is al even geleden dat ik nog eens gestreamd heb. Mijn excuses daarvoor. Het was heel druk op het werk, waardoor ik jammer genoeg niet eerder heb kunnen komen. Maar we starten terug af met Mysterium. We gaan de story mode doen. Ik weet niet hoe ver dat ik in story mode geraak. En dan gaan we zien. Ehm, Gaan we zien hoe ver dat we geraken. Wat moet ik nog zeggen? Ah, ik heb ook veel Pokémon dat ik nog hoop moet gaan doen. Dus dat komt er ook nog te doen. Oftewel vanavond nog toch al iets. Want ik heb een mystery box van de Walmart samen met Halloween gekocht. Ik heb de 3 Kanto starter sets van Pokémon Go. En ik heb er nog 1 Elite trainer box klaarstaan. Dus die komen er ook nog allemaal te doen. Um, maar we gaan eerst Mysterium spelen. Ik ben er heel benieuwd naar. Daar gaan we. En ik ben Young Apprentice, Scotland. A cold September night in 1921. The police have just discovered a new body in a small town in Warwick County, the latest in an ever increasing number of bodies found. Despite the authorities' best effort, the fear will fall through the townspeople continue to grow. The bodies keep piling up. Ik kan niet verder. Ik kan niet lezen terwijl dat aan het tippen is. Oké. Okay. Despite the authorities' best effort, the fear felt throughout townspeople continued to grow. The bodies kept piling up as the weeks went on, and the police weren't getting anywhere. The arrest of the chimney sweep, caught red-handed at the scene of the crime, made a little difference. He claimed to have no memory of the murders he just committed. He was charged with each of the murders and thrown in prison. The town was relieved, thinking they could rest easy. Still, the murders continued. A few weeks later, a waitress was arrested for stabbing a young local journalist with a butcher knife. He barely survived, and the waitress was sent to prison. Like the chimney sweep, she asserted that she didn't remember a thing. After meeting them, the parish priest concluded they had been possessed by evil spirits. It was then that Conrad McDowell, a distinguished psychic from the region, came to settle in the local manor he'd recently inherited. Horrified by the recent events, he decided to conduct his own investigation, convinced that the supernatural were the key to the mystery. Given the complexity of this case, he called on his fellow psychic, Alphonse de Belcourt, Alma Salvador, Madame Wong, dat kan ik niet lezen, en Jesselyn Smith to help him. As the journey would take several weeks, Conrad decided to meet with the young journalist Nathan Crawley. He claimed to have heard the voices of the dead since the stabbing, which led to him committed to a mental institution. Conrad was the only one left who believed the young Irishman and used his influence to free Crawley from the institution. He detected psychic talents within Nathan and wanted to take him under his wing to help him conduct the investigation of this troubling series of murders. Dus wij zijn waarschijnlijk Nathan. Oh, wacht, ik moet even iets gaan doen.
Oké, dus we zijn Nate. Alright, you're new to this, but you are just going to be fine, so don't worry. Just trust your gut. Don't be afraid of anything that might happen. It's not that I'm afraid, sir. Few things could scare me after the short time I spent in the asylum. Oké, dan moet ik dus minder zetten. I'm quite happy to know that I'm not crazy, but I still don't understand how this works. Let's see. We'll attempt to come into contact with the ghost of the deceased Mr. Reimer. We will see where that leads us. Nothing special, really. You have a vision. Let's crack this case. Our goal is to help the ghost find his killer by guessing the correct suspect, location, and weapon. This is your icon. The ghost will send you vision cards to vaguely hint at who the killer is. Select the small vision card to see the greater version. This is the length of suspects. Select the suspect to see the bigger version. Note that every psychic has its own suspect. The ghost memory is so unclear, so you need to help them narrow down the list of suspects first. This vision card has a blade on it. Maybe the ghost is hinting at something connected to knives or roses. Find the suspect relates into the image. When you are ready, hit choose under the suspect. Dus ik kijk nu naar de barber, omdat die vaak werkt met dat. Dus we gaan eerst dit minder zetten, want dat is irritant. Dat is beter. Dit is iets met duiven. Nou, dat heeft wel te maken met wit. Misschien dat. You have 2 minutes to make a choice after the ghost given the vision cards to all. Think wisely. Red icons are who are wrong. Dus ik moet nu een ding vinden en hij moet nu nog helpen. Great guess, my friend. Now guess the location where the murder took place. You have a vision. It is green. When you see it, tap to hold bigger. Zou dit dan overeenkomen met hier de vleugels van de engel? Kan ik hier op doen? Die een zegt... Ja, dat zou ik ook denken. Ja, ik denk het ook. Oké, ik ben fout. Dus ik weet bij mij dat ik al het niet heb. Kinderkamer. Want dit lijkt mij een kinderhand met allemaal popjes. Dit is de notenkraker. Dus ik denk dat ik de kinderkamer heb. Nee, ik zit nog altijd fout. Oké. Ah. Dit zijn, want hier staan wilde dieren ook nog op. Ja, wilde dieren, goud van dingen. Oké, dus hij had zijn wapen al gekozen. Dus dit kan ik niet kiezen, want dat is voor hem al gekozen. Ik kan de dumbbell pakken, strijkijzer of het scheerapparaat. Maar ik denk, omdat die hier een zwaard heeft... En een geweer staat er niet op. Dieren staan er ook niet op. Water staat er ook niet op. Ik denk dat het gaat over het zwaard. Oké. Dus nu hebben we allebei alles gevonden.
Now you have. It's time to find. One of these combinations tells the true story of the murder. The ghost gives you 3 hints. Each card represents a suspect, location, and weapon. Choose wisely. You can only have one try to guess correctly. Select the culprit and choose. The vote is secret. You will not be able to use chat. Hier staat een leeuw op. Is veel met scherpe dingen. Dus ik denk dit. Dat is een... Ja, dan zou het iets anders zijn geweest. Oké, we hebben allebei de partner gepakt. Nice. Victory. Close case. That was quite a disturbing night. With Mr. McDowell, we established a link with the spirit of the deceased Mr. Reimer. The murder of this local nobleman had remained unsolved by the police, but we were able to discover the culprit thanks to the spirit. It was the town barber, Mr. Boyd. Like the others, he had no memory of the night of the crime. Perhaps we can solve this mystery by questioning the spirits of the other victims. Okay. Clairvoyance. Today, Mr. Dole and I went to the train station to Mr. Alphonse de Belcourt. The two men are long-time friends, and his help will be invaluable in solving this case. Mr. de Belcourt is a famous numerologist and a French aristocrat whose fame extends beyond borders. The death of his brother during the Great War devastated him, which led to seek comfort in his mathematics research. He discovers that numbers have remarkable pro- pro- proper- ik kan niet meer lezen. Properties for those who can decipher them. His abilities and presence are impressive. I look forward to seeing his mastery of numbers in action during the next seance. Conrad mentions that you are a promising psychic. Tonight we'll continue your training. It's a great honor to work with you both. Glad you realize how lucky you are. Without further ado, let's begin. The case is quite difficult to help. You must earn clairvoyance points. The more clairvoyance, the more vision card you will get in the last phase. You will earn more clairvoyance points by quickly solving and by this. Okay. Dus die heeft een doedelzak. Drag it if you agree. Oké, dus wat moet ik doen? Ik weet niet wat ik moet doen. Ah, oké, zo moet ik het doen. Dat lijkt me ook wel goed. Um,
hij heeft iets... Ja. De automaton staat voor de horloge en deze staat voor de notebook, denk ik. Oh, nice. Okay. Good guess. The more clairvoyance points you earn, the more vision cards you will get in the last phase. All clairvoyance tokens replenish at your turn 4. Dus ik heb iets met water, oftewel de koets. Ik zie me toch iets met van water uit. En dit is het enige met water dat ik zie, oftewel deze. Maar ik ga dat houden voor deze. Dit is niet mijn fout, dit ziet me eerder deze uit. Groen en dan de beer van jagen. Ik ga deze pakken. Deze, dat kan wel goed zijn. Hey. Ja, vork is juist, aangezien dat hier een vork staat, label. Ik zie anders niet wat er zou moeten anders komen. Ja, dat gaat juist zijn. Ik snap niet waarom deze dan in zit. Deze is jagershut. Ja, dat gaat goed komen. En ik ben in orde. Okay. Ja, dat zou ik eerder zeggen, ja. Deze, daar twijfel ik aan. Maar ik zie ook niks anders. Wat hebben we hier allemaal? We hebben hier 2 keer fiets, want hier zit ook nog fiets in. Ik ben aan het twijfelen. Dit kan touw betekenen. Ik ga gewoon niet pakken. Yes. Maar ik weet niet wat die clairvoyance points deden. Als ik dat dan zou doen, zou ik dan niet anders krijgen? Ik weet niet. How wrong I was thinking Mr. Belcourt was an old and arrogant man. He is flawlessly focused and of remarkable intelligence. Thanks to his psychisch, we solved this case. It was Mr. Millen, the bagpipe player, who murdered that poor stranger as he walked through the woods near town. I still can't believe this sort of thing is happening here.
Combining our efforts at least allowed the victim's soul to rest in peace. Hoeveel zijn er? 2, 4, 6, 7. 9 seances. Mrs. Alma Salvador arrived from Spain today. What an interesting woman! She told me her story. Orphaned as a child, she was brought up in a convent. She realized her psychic gift at 8 years old when she found a pendulum left behind by a visitor. She used her gift to find families of the other orphans until the nuns learned of her activities and expelled her for witchcraft. She can find the soul of any human being. She told me something strange. She said that my soul seemed different from others, that a mysterious power seemed to come from me. She must tell me more during our next séance. Tonight's case is very difficult. I already tried to contact the ghost. The victim was a sailor from Finland. We need someone who can channel the spirit to strengthen his presence, but none of us has the talent to do so. You're wrong, my dear Conrad. I can feel that Nathan has a very strong connection to the hereafter. I suppose his near-death experience must have affected him. From the moment I arrived, I felt a strange aura around him. Wait, what are you talking about? Am I missing something? You want me to get possessed by the ghost of the sailor? No, no one can make you do this, Nathan. However, if we want to find the killer, we don't have really a choice. Madame Salvador, is this true? Unfortunately, yes, my dear Nathan. I see. I will do it. Close your eyes and listen to my voice. When you wake up, you will be on the other side. Don't fret, my dear boy. I will guide you. You will hear us talking, but will not be able to speak yourself. The land of the dead is the land of silence. Oké, dus ik ben nu degene die moet spelen. Oké, dus ik heb nu een koek. Konijntjes. Ik wil eerst zien wat die heeft. Die heeft een dokter. Is precies wel iets dood. Die heeft de koek. Hier dan ga ik konijntjes naartoe sturen. Ja, ik denk dat iedereen wel zijn ding heeft gedaan. Oké. Oké, deze gaan we sturen. Ravens. Deze ook niet sturen. Nee, ik denk dat deze goed gaat zijn. Deze heeft nog altijd zijn dingen. Dat is het enige dat overblijft. Dan ga ik deze sturen. De hakbel. En zij heeft de keuken. Daar zit wel mazen in. Die zijn appels. Ik weet niet of dat het gaat zijn. Nee. Ik dacht nog naar hem te sturen van...
Zij stoel. Ik wil dan naar hem sturen, want zij heeft hier een wapen. Nou, maar hier staat ook nog een koord. Ik kan de stoel sturen. Ik denk niet dat ze het juist hebben, maar kom. Oh, ze heeft het juist. Ik heb niks met engelen, hè. We gaan gewoon iets sturen. Oké. Oké, nog 3 kansen. Wacht hier. Oké. Nu nog hulp. Dat is de enige, hè. Poison is niks. Ja. Goed tegen kwaad. En dat is buiten. Denk het wel. Vooral met deze. Moet je toch kunnen krijgen. Nee. Oké, we gaan het opnieuw proberen. We hebben geen schrijfster bij. Nee. Dokter.
Juist wat beter. Kan ook staan op mental health. Stuur niet. Verder is buiten. 2. Jij gaat over eten. Zal dat over eten gaan? Jij bent een dokter. Zonder mij. Ik denk dat ik met deze. Ik denk dat deze, want er is toch niks anders qua. Al wilde ik een kinderkamer geven. Maar dan valt de kinderkamer wel weg. Vind ik van die 2 ook al af. Inseminatie. Dat is niet wat ik moet pakken.
Kom aan, als je nu niet op touw komt. Het zijn buiten. Wel deze. Allee. Kijk, het staat er al tomaton. En eindelijk. Yes. Dus just dan. Mrs. Salvador brought me back to the world of the living, and I couldn't remember anything. It was Mr. McDowell who told me what happened. Mr. Marple, the police inspector who saved me after my attack, turned out to be the culprit. He shot the poor Finnish sailor 3 times. Once again, the murderer couldn't remember a thing. Just like me after that seance. All I could remember are fleeting sensations, coldness, fear. I hope I will never have to relive that experience. Waarschijnlijk wel. After the last seance, I spent a week in bed, exhausted. Mr. McDowell and his friends have been very considerate toward me, and here I am back on my feet, just in time to welcome another psychic, known as Art. Hailing from the Ottoman Empire, his talent for divination is multiplied by his talisman, a powerful artifact which has been in his family for centuries. He visited numerous countries and met with leaders from all over the world. I must admit I am humbled by him. I have bad news, Nathan. The victim is once again of a foreign origin, and it's too weak to communicate. I'm gonna need you again. I must be joking, right? I just recovered from the previous seance. I would never make jokes about such things. There are no matters more serious than the matters of the dead. All right, I've done it before, I can do it again. Let's get this over with as quickly as possible. Oh. Maas? Wat heeft hij? Battlefield. Battlefield. Dat kan deze zijn. Dit is post office. Heb ik er een die een... En dan heb ik deze is... Non. Oh, man. Dit lijkt wel op een mystery. Gaan we dan doen? Dit is voor het eten. Dan hij... Oh, daar had ik beter hier nog kunnen bij zetten. Kan ik dat nog doen? Nee. Maar deze is reizen. Zou ik dat niet hier kunnen zetten? Reizen. En deze dan mee naar deze. Kan ik geven? Oké. 2 is toch al goed. Oké. Sometime vision cards. Zo. Oké. Ja, ik had voldoende.
Dus deze krijgt cookies. Ga ik deze niet kunnen gebruiken voor de post office? Ik ga nog even wachten. Deze. Nee, voor deze kan ik deze al sturen. Voor deze kan ik de outdoor sturen. Voor deze. Kinderkamer zit er niet tussen, wel workshop. Wat dan het dan? Dat zeker niet. Overal. Ik ga het erop riskeren. Enkel de neon pakken. Ja, ik wist dat het een stretch was. Die heeft de keuken. Had ik daar juist niet al iets mee eten? Kinderkamer. We gaan even zien. Doos. Doos. Doos, ja. Ah, die heeft voor de kindertjes. Deze. Wat er in de keuken? Keuken. Dat is niet echt iets te maken met keuken. Want dat toch al. Nou, deze nog. Iemand zit dus toch sowieso fout. Ja, dat is de enige dat hem kan pakken. Gewoon alles wat ik niet kan gebruiken. Simpel als dat. Perfect, dat was ik op zoek.
Like the big mafia. What the hell means dat? En weer schiet je neer. Als we het daarop houden. Hoe meent je dat? Dat is toch niet te doen, hè? Judgment. Dat gaat niet lukken. Oh, very unusual. Nathan shouldn't be able to communicate to summon the crows. Crows help only the dead. I also thought it was particular. I have a theory. Step away from Nathan. I will use my talisman to verify something. You will not want to hear this when he wakes up. How should I put it mildly? Well, Nathan is dead. Who could have believed Sister Susan had poisoned the victim? It was all startling discovery made during the last seance. But that's not all. Art used his talisman on me. According to him, without a doubt, I crossed over the world of the dead when the waitress stabbed me. I came back to life without anyone being able to explain why. Art witnessed this phenomenon before while traveling through Africa. Some shamans are capable of crossing over to the world of the living solely to finish their mission. Does it mean I will die at the end of the investigation? I want to run far away, but I overcame the impulse. So as long as I'm still here for a specific purpose, I shall complete my mission. Oké, dus ik kan nu multiplayer doen. Congratulations. Maar 5. Everyone was worried about me after this terrible news. Even if it makes me nervous, I would rather concentrate on solving this case. The will to uncover the truth allows me to continue. After having been possessed twice by different spirits, I feel quite weak. Mrs. Salvador thinks this could affect the number of visions we will see during tonight's seance. Hopefully, our clairvoyance will sufficient. We solved 4 cases and still have absolutely no clue at what's going on. We all know the killers were possessed when they committed the crime and that we were brought back to life to finish
that you are brought back to life to finish some mission. I would say that things are even more complicated. Do you think that all the killers are telling the truth about losing their memories and being possessed? I can see changes in the aura around a person when they're lying. These people are telling the truth and are genuinely scared of what they did. Let's proceed our investigation. We'll certainly find more clues. Red, hier, want die staat hierin. Nee, maar ik wil de rest eens zien. Ja, ik denk dat die een just gaat zijn. Deze, dat weet ik niet goed. De dokter, pins en needles. Dat gaan we nog even laten. Ik zou eerder zeggen dit met Vegas, maar waarom zegt iedereen dat ik fout zit? De enige die kan. Okay. Oh, dan gaat het de dingen zijn. Nee, we hebben een hoge hoed met daarbij ook nog dingen. In combinatie met dat, borden. Dan deze. Nee, ik denk dat die een fout zit. Ik denk dat dit wel goed gaat gaan. En dat deze ook goed zit. Ja. Ik denk dat deze is, want het is een bel en dat is enige mijn bel, denk ik. Ja, die hangt een bel. Ja, kloppen. De klok. Ik ben er niet zo zeker van. Ik ga gewoon zien. Doe. Deze dan. Ik heb kleur voor inspoints nodig. Ook al weet ik niet wat die te goed doen. Heb ik een pan? Ik heb geen pan. Wees te zien aan de rest. Het zou mogelijk zijn. Ik ga gewoon zien. Ik weet het niet. Dat had ik al gedacht. Maar is dat vaak.
Oké, nu ben ik de idioot. Blijf maar in over. Nou, moet ik die een klaar voor je doen? Het probleem is, dat is de keuken. Hier is geen keuken. Dus er is iets anders. Benzeniel kan deze. Oké, zijn gewonnen. Het rood van de slaapkamer en van. En dan deze kerkel. Weet ik niet waarom dat. What a tragedy. Mr. Colberg was poisoned by Mr. Strange, his physician of 10 years. We know that he was possessed at the time of the events, but even that wouldn't be enough to lift the weight of the guilt. The same mode of operation is repeated again and again. The guilty are also victims, but we must solve this as quickly as possible. En ik ga het hierbij laten, dan hebben we er nog 4 over voor de volgende keer. Dus ik zeg momenteel adieu, tot de volgende, doei!